truc van de reclame. Die het programma Heurenkik. Nijvermich met een zeer gewaardeerde vriend Fons. Dus het is nog altijd Nijvermich, Jan. Ja, en altijd aan de rechterkant, hè. Ja. Dat is ook een goed teken, toch? Speciale gasten vandaag bieden. Natuurlijk, altijd speciale gasten. Vandaag natuurlijk weer iets bijzonders. Tom Smeets en Henk Hover. Beide zijn verantwoordelijk voor de organisatie van de Echter Revue. Dan zou je denken, wat moet nou de Echte Revue bij TV11? Nou, de Echte Revue is een sieraad in de Limburgse cultuur. Het is echt oud Limburgs toneel, revue, zang, klucht. Alles vermengd wat er maar in zit in die stukken. Vroeger werden die alleen maar door Tom geschreven, hij deed dat zelf, hè? Nou, de voorgaande 7 wel, maar deze niet. Maar het is dus de 13e keer al natuurlijk. Dit is de 13e revue, ja. 13e revue, ja. 13e revue. Nou, dus, en het is een eigen maaksel. Er doen 125 mensen uit echt een omgeving aan mee. Iedereen herkent zich erin, het speelt zich ook in echt af. Vertel eens wat nieuws, wat gaan jullie precies doen deze keer? Nou, we zijn een beetje afgeweken van het eigenlijk vertrouwde concept. Ja, we gaan er nu een soort thriller van maken. Dus eigenlijk gaat het publiek een soort Cluedo spelen met de mensen op de bühne. En als ze goed opletten, dan vinden ze nog eerder de dader dan dat op de bühne gebeurt. Dus, het speelt zich ook in 2 tijdvakken, ook vrij bijzonder. Dus we gaan helemaal terug naar begin 1900. En na de pauze dan zitten we, waar zitten we dan, Henk? 1986. 1986. Ja. Dus het echt van 1986. Dat waren de wilde jaren van echt. Die gaan we ook meemaken. Maar ik las dat er ook echt heel veel onderzoek gedaan is naar de feiten in het museum of in de bibliotheek. Echt een hele uitgebreide heemkundevereniging. En we hebben mensen van de heemkundevereniging geraadpleegd om te kijken van wat is er in die 2 specifieke jaren allemaal echt gebeurd en echt. Die feitjes hebben we bij elkaar gezocht en door het verhaal verweven. En daar is een hele hoop bij gefantaseerd. Dus er komen lui die echt bestangen. We hebben bijvoorbeeld de veldwachter van uit 1903, meneer Verlinde, die heeft echt bestangen. En daar horen dan weer een aantal figuren bij, die hebben erbij gefantaseerd. Of die heeft de schrijfster van de revue erbij gefantaseerd. Dus dat is de meneer wat we doen. En 86, dat is de tijd van de landelijk nieuws, de discotrein die komt uit Remun en die komt uit Sittard en die stopte in Echt en er worden 3 discotheken en de jeugd ging daar uit en die jeugd veroorzaakte natuurlijk overlast, dus dat discotrein zit over de ontken ik, dat weet ik nog. Ik hoor bij die jeugd overlast dat wordt nooit veroorzaakt. Dat kan ik me voorstellen. Ja. We hebben opnames van de lokale televisie dat de burgerinitiatieven komen overlast. De enige die niet geleverd zijn afverkocht, de rest iedereen. Nou, ik zie het toch maar eens gaan doen langzaam. Nee, ik kan niet doen. Maar dat speelt een beetje tussen realiteit, maar ook een beetje verzonnen, hè? Een beetje fake. Nou, heel veel verzonnen. Heel veel lui die nu als echt bestangen, weet Tom. Ja, dat is wel het probleem. Hè. Als je dus teruggaat naar, nog relatief dichtbij, hè, 1900, 1903, dan zijn daar nog wel wat nazaten lopen rond. Dus als je dan een beetje vervelende dingen gaat schrijven, dan kunnen die mensen zich aangesproken voelen. Dus kijk, er heeft een echte moord plaatsgevonden in 1903. Die vindt nu ook plaats, een moord. Een dubbele moord. Het begint met een dubbele moord. Een dubbele moord zelfs ook wel. En die heeft dus echt plaatsgevonden. Nou, dan moet je wel gaan uitkijken wat je daarover schrijft. Want dat zou gevoelig kunnen zijn. Of je zou, en zeker als je er een draai aan geeft, dan kan het wel helemaal verkeerd uitpakken. Willen we niet, dan moeten we daar een advocaat ingeschakeld en zo. Het kost te veel geld. Dat is veel te duur allemaal. En daar beginnen we niet aan. Dus het is heel veel fictie. En dan gelardeerd met een vleugje werkelijkheid en herkenbaarheid. Hoe leuk. En ik weet van het verleden dat die Echte Revue, die wordt echt waanzinnig druk bezocht. Ja. Want ik keek ze straks heel even op de kaartverkoop. Ik denk, ik reserveer me zo'n hele zitting, maar dan krijgt het makkelijk vol met allerlei mensen die daar graag willen komen. En de verleden keer, toen was ik te laat. Toen was het vol. Ja. Dus ik denk, ja, maar voor ons deze keer moest het erbij zijn, want het is het verdienen advocatuur. Dan ga je langzaam wel. Ik moet kijken langzaam droet, maar dan kunnen ze misschien eens een keer eindelijk het leren. Kijk ons niet over de scheef gegaan zijn natuurlijk. Ja. Dat kan. Nee, maar het is druk. Het is echt druk bezocht. Het is toch echt een succesformule. Hè? Ja. Maar dan moest je first, we hebben een eigen theater. We maken geen gebruik van bestaande locaties. We hebben een fabriekzaal, die wordt gesponsord. En Tom, hoeveel stoelen gaan erin?
400. 400 stoelen. 438, maar dat mag je niet zeggen. Dat is voor de vergunning 400. Voor de vergunning 400, ja. En 38 stoelen blijven ook leeg. Ja, nee, wat doen we niet als slim? Als we weten dat er 400 kaarten verkocht zijn, stonden er maar 400 stoelen. Dus we doen het allemaal. Mensen hebben altijd het idee dat ze in een vol theater zitten. In theorie, als er maar 200 verkocht zijn, zitten er maar 200 stoelen. Maar dat hoeven we volgens mij geen einde voorstelling te doen. Want alles is begint aardig vol te lopen. Nee, wij stonden net hier aan de bar, Henk en ik. En omdat het zo hard liep, of loopt nog steeds, eigenlijk boven verwachting. En we hebben nog 3 weken te gaan. We hebben 2 reservevoorstellingen. Die hebben wij wel gepland, zal ik maar zeggen, bij de spelers. Die weten er allemaal van. En ga je die nou inzetten, ja of nee? Nou, en daar hadden we net een discussie over moet het dan een matinee zijn of moet het een avondvoorstelling zijn? En hoe gaan we dat aan onze mensen aanstaande zaterdag, als we een complete repetitiedag hebben, hoe gaan we dat ze dan ook duidelijk maken? Die groep die vrijwilligers die jullie hebben, ik weet nog van verleden keer, er waren een aantal mensen die waren na al die voorstellingen echt moe. Dat is een behoorlijke inspanning om dat te doen. Het is heel de maand april. En dat je speelt. En daarvoor, Henk? Ja, dat moet je ook voorstellen. Bijvoorbeeld voor de première. Première is op een vrijdag. De donderdag van tevoren is generale repetitie. De woensdag is nog een technische doorloop. Moet ook iedereen gewoon door zijn. Alle techniek wordt gerepeteerd. Dus het zijn lange zitten. Maar mensen weten dat. Mensen weten dat ze aan de revue meedoen. Ja, het zijn 8 of 9 voorstellingen. Het zijn 10 repetities. Er werd gerepeteerd met de dansgroep apart. Met de band apart. Met het koor apart. Met de acteurs apart. De decorploeg die is al weken en maanden lang bezig op iedere zaterdag op de boer. Heel veel werk. Ja. Maar in zo'n grote groep heb je ook wel eens een keer mensen die uitvallen, ziek zijn. En hoe los je dat op? Ja, we hebben gelukkig nog nooit meegemaakt dat zeg maar echt een key figuur is uitgevallen. Wat we nu wel net meegemaakt hebben is onze secretaris. Die zeer ernstige hartaandoening plotseling kreeg. En die zit ook in het koor en die speelt ook mee. Ja, het voordeel is als je een eigen productie hebt zoals wij dat hebben, die door onszelf is geschreven, dan is het ook wat makkelijk om te zeggen, oké, als we dan dat en dat veranderen en in het begin al wat aanpassen, dan kunnen we die rol eruit schrijven. Of misschien kun je die dan wat minder tekst geven en dan een andere laten spelen. Je bent wat flexibeler. Als je een hoofdrolspeler uit zou vallen, dan zien we wel wat we doen. Want dat is in principe wat er gaat gebeuren. Dat is wel heel veel flexibel. Eigenlijk zo'n rollen dubbel bezet. Ja, maar als voor Shakespeare rollen er zijn bij de echte revue, dan gaat dat helemaal niet. Daar gaan de mensen niet voor. Maar de ervaring leert. We hebben ook al een keer gehad bij de band. Toen stoof de vader van de drummer, heel lang geleden. Ja, dan hebben ze de geest de drummer zoeken en de geest extra met repeteren. En uiteindelijk fixen dat toch, wordt het toch geregeld. De revue heeft echt opgehemeld. Dat is een beetje een dubbele klank. Proef ik erin? Was dat de bedoeling? Ja, nou, kijk, het is altijd zo dat in onze titel, die kun je altijd op 2 manieren bekijken. Echt opgehemeld, ja, worden wij opgehemeld? Is dat zo in echt door de buitenwereld, of misschien wel door Den Haag of door heel Limburg. Maar in dit geval heeft de hemel ook wel degelijk een functie. Een bijdrage. Een bijdrage. En je bent de vorige revue geweest? Nee, er was geen plek meer. Maar wij spelen zeg maar op 2 niveaus, hè, beneden en boven. En een dubbele moord. Een dubbele onopgeloste moord. Althans, daar zijn we mee bezig. Laten we ook wat verrassen over. We moeten erin naartoe. We moeten gewoon 2 voorstellingen extra. Gewoon komen kijken. We gaan zeker kijken. Het staat op mijn lijstje. Ja. We gaan zeker kijken. En mensen die willen kijken, echte revue even kijken. Het is basically allemaal vanzelf gekend. Via internet zelfs boeken. Het is allemaal heel modern geregeld. Ja, en ook voor jullie die niet van echt zijn, die snappen het even goed. Het is een algemeen verhaal en het is niet alleen maar voor mensen die van echt zijn dat die het kunnen snappen. Nee, dat is van oudsher altijd een beetje echt Limburgs, ouderwets, gezellig, revue door amateurs gemaakt op professioneel niveau. De moeite waard om te kijken, ik zou zeggen, gaat er weer door de dag. Gaat op. Via 200 heel zeker natuurlijk. Jullie zijn van harte welkom. Dankjewel. Dit was het weer van het programma Heurigtig. Ik zal zeggen tot de volgende week. Heurigtig, hè? Heurigtig.